kijkers, welkom terug bij een awesome serie. Yo, welkom terug kijkers. Hallo, wij gaan weer lekker verder met survival. Technic. Nee, Tekkit. Tekkit, we hebben misschien een paar monsters bij, want ja, we hadden geen zin om een andere monster niet erin te voeren. Omdat we awesome zijn. We hebben eigenlijk hebben we maar twee monsters extra toegevoegd, toch? Ja, we kunnen er misschien altijd meer toevoegen. Wat wij toegevoegd hebben, vooral nog wat weten, we hebben IC2 toegevoegd, want deze mobbex zat hier niet in. En we hebben statues toegevoegd. Statue. Nu we het over statues hebben. Statue. Statue. Tadding. Nee, ik wil hem. Nee. Heb ik hem? Nee, ik heb hem ingeziet. Oh nee, god. Oh god. Sorry, ik heb niet gezien. Ik verander het even. Ook voor de mensen die daar ook last van hebben. Nou, dan moet je gewoon zo doen. Zo. Oké, we hebben twee ijzer nodig. Ik ga er maar in. La la la. Heb je die pallet ook nodig en zo? Dat weet ik niet. Ik ga eerst even de mine in om even te kijken of ik überhaupt ijzer kan vinden. Ik ga de mine in. Ik heb kolen gevonden en ik heb een witte oor gevonden en dat is waarschijnlijk tin. Dat is tin. Ik heb tin gevonden. Hey. Oh shit. Holy shit. Ja. Ik heb een creeper gevonden. Is het? Ik ben nu getraumatiseerd door de creeper. Het is een beetje een probleem. Het is een beetje een heel erg niet echt gaanbaar probleem. Ik heb ook heel veel koper gevonden, maar daar komen we op een andere aflevering wel terug. Koper. Wil je koper kopen? Koop nu 123 in Minecraft.nl. Oké, waarom ook niet? Waarom ook niet? En Bos, wat ben jij nu aan het doen? Ik was even steen aan het minen. Omdat ik vind het echt een geweldig idee dat je aan het doen bent. We hebben torches nodig. Oh, ik ga nu alvast gewoon een deur neerzetten. Ik ga er gewoon alvast een deur neerzetten in ons huis. Ook al kun je gewoon via de muren inlopen, dat maakt me helemaal niet uit. Trouwens, weet je wat me opvalt? Vergeleken met. Meerdere mensen hebben dit natuurlijk gedaan. Wij zijn eigenlijk volgens mij de eerste. Voor zover ik weet. Mike Vlogica. If I'm wrong, mag je het even verbeteren. Maar. Ja. Wij beginnen alvast met een groot huis in plaats van een klein huis. Omdat wij dat gewoon weten, dat als wij een klein huis maken, dan staat het huis nog 10 afleveringen. Ja, true. Ik heb een hamer. Best wel. Ja. See iron. Holy shit, echt waar. Ja. Heb jij ook echt koper, maar dan moet ik een stone pickaxe hebben, denk ik. Ik denk het wel. Okidoki. Dat mag je even. Okidoki. Dat mag je even proberen. Nou, ik heb in ieder geval nu een ijzeren pickaxe. Want ik ga verder voor het huis. Het is wel nice dat je met deze mod kan zien wat de oor naast je is. Want dat had ik de vorige keer niet. Oh shit, ik dacht eerst dat deze koper gewoon serieus later was. Oh god, ik ben goed bezig. Ik ga even kijken of ik mijn brightness hoger kan zetten, want... Zo, nog meer marble. Oké, ik heb gelijk koper gemined. Dus we hebben wat koper. Dat wordt de eerste stap naar de machines. De machines. Wat er al? Hey, iron. Nice. Oh, kijk hoeveel tros we kunnen vinden vandaag. Ja, ik vraag me af of we kunnen vinden van ijzer, ja. Ik denk op zich wel best veel. Het is aardig wat ijzer, Wessel. Ja, hebben we aardig wat ijzer? Mooi. Ja. Nu zie ik niks meer. Dit is tin hoor. Hoi tin hoor. How are you doing, man? Nee, daar zie ik niks meer. Ik weet niet of je nu de... Droger hoort van mij thuis, want die zit nu naast mijn kamer, zeg maar. Haha, hoi droger. Wat is het een droger? Onze boom is gegroeid! Oh my god! Het is gewoon episch. Doe nu de hakka-tokka-tokka-tokka dans of zo. Oké. Hakka-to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 kka. Oké, ik val erin. Ik heb erin gefaald. Ja, oké. Dit wordt de aflevering. Dit staat op YouTube, hè? Je weet dat dit wat je nu hebt gedaan op YouTube staat. Oh ja, gezellig. Speciaal voor de kijkers. Ja. Ja, jongens. Dit wordt echt de aflevering van wat? Wij doen gek voor jullie. Trouwens, jongens, als jullie tips hebben voor ons, gooi ze even in de scriptje. Nou ja, gooi ze niet letterlijk, maar zet het gewoon neer. Dat is ook al goed. Schrijf een leuke reactie. Nou ja, typ een leuke reactie, want als je hem schrijft, dan krijgen we hem niet binnen. Ligt eraan hoe je hem schrijft. Ja. Misschien haak je ons adres en dan hebben we hem. Oei, dan hebben we een probleem. Ja, oké, dan moeten we even snel gaan verhuizen en ons adres veranderen. Holy shit, ik kan ook zeer... Oh mijn god, Chloe 137. Holy shit! Oh mijn god.
Oh mijn god. Weet je wat dinner wrestle? Oeh, wat kan ik allemaal mee? Oeh, fancy. Randomize. Holy shit, kom. Oh, dit... Ik hoor een zombie. Dit ziet er niet helemaal correct uit. Is het nou echt? Is het serieus? Oh. Oké. Okay. Dat wist ik niet. Ik hak even onze epische boom om. Nee, onze epische boom. Andere zeppelin uit was al. Ik ga het proberen. Ik heb 12 iron en 14 copper ingots. Dat... Nice. Weet je, als het zo meteen nacht wordt, dan is het een probleem, want we zijn er niet echt voorbereid. Ja, dat is true. Misschien moet ik even een zwaardjes maken van iron of zo, of van... Oké, okay, nou zet ik hem hier neer. Nee, shit. Oké, okay, bos. Aanschouw. Ja. Aanschouw, hè. Nu komt het. Wessel! Ik sta een beetje schuin. Ja, maar... Ik sta te leunen tegen dit deurblok. Ik vind hem echt mooi. Ik heb twee soorten koper ores, man. Jij wil zeker nog bij, hè? Hm? Jij wilt ook nog bij, hè? Yeah. En jij leunt ook tegen een deurblok. Oh. Oké, okay, ook goed. Fancy jongen. Maar ik kan het van alles maken, hè? Het hoeft niet eens steen te zijn, dus dat is ook wel nice. Ik heb een stick vast. Oh mijn god, ik heb de magische stick. Ik heb 2 saplings eruit gekregen. Is het genoeg? Ik denk het toch wel, of niet? Hier eentje en hier eentje. Zo. Kijk, best wel. Ik heb een pickaxe vast. Nu moet ik even later gaan veranderen naar diamond. Gast. Oh my god, Wessel. Huh? Die kunnen we wel gebruiken als armor stands of zo. Oh ja. Ja. Dan kunnen we gewoon diamond armor aan die mensen vastkoppelen. En dan kunnen we gewoon verder gaan om betere armor te halen of zo. Kan je hier cobblestone in gooien? Hier, 2 cobblestone of zo. Nee, wacht. Ik maak wel hout. Ik maak wel hout. Standbeeld wat, laat maar. Oké, okay, ik maak vast armor stands. Ik gooi even mijn iron hierin. Je hebt de kool eruit gehaald of niet? Het was geen kool. Oké. Deze moet daar dan. Deze moet dan precies zo. Kijk jongens, het is heel precisiewerk. Als ik het verkloot, dan verkloot ik het ook wel heel mooi. Ik denk, wat ik niet moet denken, is denken. Wat de fuck is er met mij gebeurd? Ja, dat is een klein probleempje, maar oké, okay, kijk. Zo. Onze evenze armor stands van hout. Ik vind hem echt leuk. Kan je auto... Kunnen we auto armor maken? Oh. Echt niet? Zo? Nee? Bestaat dat niet hier? Oh. Ja, dit, we gaan goed, jongen. Oké, okay, maar... Zo, kijk in je hand. Oh ja, nee, nou moet ik er echt wel iets uit gaan halen, jongen. Zo, ik ga weer met architectuur beginnen, jongen. We houden even mijn benen recht te zetten, want dit staat helemaal nergens op, zo. Zo. Deze ook zo. Oké. Okay. Bang. De kijkers zien waarschijnlijk wat ik nu aan het doen ben, maar ja, een pols niet. Nee. Zombie? Oh mijn god, de heilige zeppelin. Heeft hij nou 2 vast? Je hebt gewoon in zijn andere hand gestopt. Oh. Jongens, dit is echt gewoon geweldig dit. Dit is echt geweldig. Oh god, dit is echt geweldig, jongen. Oké, okay, inderdaad. Sugarcane, goed dat je erover praat. Goed dat je het over in mijn hand stopt. Zo, sugarcane. Dit is mooi. Misschien moeten we ook chesten gaan maken, Wessel. Maar we moeten even bomen gaan zoeken. Dus ik ga denk ik een iron axe maken. Dan ga je hard hakken. Oké. Okay. Ja, ik heb nog wat iron in de oven staan. Oh, ik ben ondertussen nog bezig met weer wat extra's minen. Ik hoor trouwens allemaal zombies hier. Ik weet niet of jullie dat ook horen, maar ik hoor wel. En dat krijg ik niet zo'n veilig gevoel van. Kan je ook standbeeld van een marble maken? Ik denk van alles kan je een standbeeld maken. Oké, okay, dat kan. Oh god, nice. Best wel, ik ga even zoeken naar hout. Ik denk dat ik wel even een dagje weg ben. Een dag? Oh, damn. Ja, het is
We zitten niet echt bij de boom of zo. De vorige biome was beter, want toen zaten we echt in de chat. Ja, nee, daar gaan we maar niet over hebben. Klein foutje met de map en zo. Dus ja, daarom zijn we niet begonnen in de jungle. Ik zal even kijken trouwens op de map. Holy shit, Wessel! Ja? Weet je, als je de onderkant van de boom maakt, dan hak je die hele boom om. Echt waar? Ja. Oh god, nice. Nou, wat een luiheid weer. Ja, dan kunnen de luiheid mod. What the fuck? Hadden we daar maar eerder achter gekomen. Want ik dacht, Boris, van, ik zit met de... Ja. Ik denk dat het niet zo handig is voor jou nu om terug weg te gaan. Want? Het wordt nacht. Oh. Oh god. Het wordt nacht. Komen er nu ook verschillende mods? Mobs? We gaan het zien, ik weet het serieus niet. Ik ken deze modpack niet, oké? Okay? Oh, Wessel! Ja. We hebben zeppelins! Ja, we hebben heel veel zeppelins, toch? Nu wel! Nice! En ik heb ook een rode boom zeppelin ding. Ik zie hier koeien die. Oké, okay, weet je, voor onze veiligheid ga ik de helft van ons huis afmaken. Dan ga ik de rest van het huis afblokken. En als het weer dag is, dan maak ik het open en bouw ik het af. Yeah. Of wacht, ik heb een slimme tactiek. Kan ik slabs maken hiervan? Oh. Nee, laat dan maar. Anders niet slim. Wat kan ik hier allemaal van maken? Oh. Oké, okay. Nou, dat is veel. Kom hier jij een zombie? Ik heb zombie. Ik denk vermoord. Niet dat jij een zombie wil hebben. Oh god, het wordt inderdaad echt gewoon pikdonker nacht. Ik zie de monsters al komen. Ja, oh, dat is omdat je brightness omlaag is gezet, Wessel. De brightness is omlaag, daarom zie ik monsters. Ja, daarom zie jij... Nee. Oh, ik heb een zombie hoofd, lol. Nee, maar daarom is je brightness is omlaag gehaald door de mod. Dus die kan je weer op bright zetten. Ja, maar ik heb hem altijd op bright staan. Huh? Ik heb hem al gelijk op bright neergezet. Toen we begonnen. Dan doe je het goed. Dat had ik nog niet. Oh, ja. Je moet mij niet vergelijken met jou, boss. Hey, maar ik wist niet dat hij donker zat. Maar dat was toen ik pas ging minen. Toen zag ik van, oké, het is best donker. Oh god, ik zie geen flikker. Ik heb coal. Oh nice, hebben we nodig voor ons huis. Oké, okay, dan maak ik hier een... voor de kijkers even. Maak hier even een deur. En dan kom ik marmer tekort. En omdat ik het huis af wil hebben, moet ik even een stuk van het huis zelf weghakken. Ja, sorry hoor, maar we moeten echt voor veiligheid gaan nu. Dus ja, het zal... Oh, dat kan ik eens terugplaatsen. Want ik hoor... Oh god, een zombie! Oh my god. Nou, het wordt al lekker gevaarlijk. Ik ga even een deur erin zetten. Oh my god. Huh. Ik heb een zombie gekillt. Nice. Ik dacht dat die eerste wortel dropte, maar dat was dus rotte flesh in nog iets of zo. Nice. Nou jongens, dit is spannende avontuur. Maar het was nog geen wortel. Dus. Het spannende avontuur gaat natuurlijk de volgende aflevering lekker verder. Kijken of we gaan ook kunnen overleven en zorgen dat dit huis episch wordt. Ja, dus ik zeg tegen jullie, bedankt voor het kijken. Doe even een mooi duimpje omhoog. Even hier beneden. En abonneer ook maar gelijk en gooi een leuke comment. En dan zien we jullie later. Net zoals die zombie daarbij. Oh my god, een zombie met een iron sword. Later. The